Happy birthday to you. Happy birthday, dear Uri. Happy birthday to you. Hallo Sien. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Hij is 13 jaar. Hoeveel is gelukkig hoe groot Sien? We zal gestopt bij 5. Baie gelukkig op je. Op je verjaardag. Alweer papier van verschenken. Ja. Wat aardig. Wat denk jij, Sien? Ouch. Moet ik nog geven met een lucht. Daar is van dingen hier af. Laat ons zien, wat is dit? Kan je zien? Oeh, ik mag hier oor. Kijk. Mag hier oor. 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 Zit nou daar. Mag hier oor. Zie je wacht, zit deze, zit deze. Wauw, Sien. Dank je papa. Is je blij? Maar wat ze kan ik Die hou het voor wees. So, ja. Asai. Nou gaan jou kop nie meer so klap as jy so woes rappie speel. Mama, toen hou je papa. Yes. Toen hou jij toen dat keer toen hij de andere oudje zijn kop gestampt heeft. Die achter nooit vasttrek. Nee papa. Ja. Dat is weer mooi voor je voorop vasttrek. Als je mooi wijs naar voren doet, dan kom je mooi op. Afzak, afzak. En ons moet net van stukken, papa, ons moet net van stukken goeders doen. Wat so goed jy ken? Die goed moes wat ons hulle tande kom. Hoekom? Anders se buite, hy moes sy tong. O, daai ene. Oh. Ha, Jurgen was slim. Dankie papa. Kijk. Kijk, dit is ook daar. Dit is alles. Wat is dat net van Happy goed lijken? Wat is dit? En je doet papa's donker. Sien, als je dat nog baie moeilijk op. Is dit baie graag? Ja, dit was baie graag. Oké. Mama, dit wordt ook. Sal ek nou net vir jou oopmaak. Wat voor onderzoek? Dit is goed. Zo. Papa. Hey mama. Mama. Wat is dit? Wauw. Hallo, hoe heb je gezicht gezien? Wauw. Is dit wat jy wou gehad het? Wat is dit? Dromme. Dromen. Dromme.
Is al die persente nou klaar? Ja. Hier help ik deze. Nee, gaat vandaag op school, weet je? Kom. Ja, die lekker hoor. Been. Zet door, hè? Hier. Man. Dit is dan ook goed. Hier dan je eten. Isso aí eu prefiro montar. Wie is nog een feest? Kom maar. Papa, kijk allemaal voor mij. Nee, kijk voor Ulrich. Trek je gezicht eens hier. Trek je gezicht zo. Nee man. Trek hem. Je trek hem. Dit is even. Kijk, nu is het. Mama. Ja, die lekker hoor. Ja. Tot een mijne aan. Been, zet wat. Been los. Wacht, heel goed hier verder ook niet. Lekker speel. Been, dans. Jürgen, dans. Wat is nu altijd oké? Hij is klaar. Dat is op zijn zachtste. Wanneer is het klaar? En ik mag weg zolang het juist is. Hij is toch netjes aan het doen. Jürgen, pas op de installatie generale afstand.
You can dance, sweetie.